weet ook wat ik dacht. Zo weten, ja, ik geloof het wel. Goedemorgen allemaal. Het is weer donderdagochtend, dus weer tijd voor een donderdag live. Jullie konden vandaag kiezen tussen Daisy Garden of Butterfly Brilliance. Jullie hebben gekozen voor Daisy Garden met grote overmacht deze keer. Dus daar ga ik mee aan de slag. Dit is de kaart die ik met de Butterfly Brilliance heb gemaakt. Goedemorgen. Leuk dat jullie er zijn. En dit is de kaart die ik vandaag ga maken. En ik heb dus de techniek die ik vandaag op deze kaart wil laten zien, is dat ik heb gekleurd op een wat donkerdere kleur kaart met potloden. Dus ik heb ook deze nieuwe stempelset gebruikt voor de tekst. Deze stempelset kan je straks in de celebration verdienen als je een flink grote order hebt. Daar kan je natuurlijk ook met meer vriendinnen samen een order bestellen. In ieder geval, daar kan je deze gratis verdienen. En ik heb ook al nieuwe stansen gebruikt, de seasonal labels. Daar heb ik dit etiketje uitgebruikt. En dan de potloden van ons, Stampin' Up. Wij hebben twee kleurassortimenten. En ik gebruik het allebei de assortimenten vandaag met potloden. En dan gebruik ik ook nog de stamperettes. Ja, ja. Hoi, hoi. Ik heb mijn opstelling iets anders. Ik weet niet of jullie dat zien, maar ik heb mijn bureau een beetje veranderd. Dus het ziet er net iets anders uit. Ik zit niet meer helemaal recht voor de camera, maar ietsje schuin. Dus ik zit ook af en toe een beetje schuin weg te kijken voor de reacties. Nou, hier heb ik de stempel alvast opgedaan. En ik heb een stukje crumb cake genomen van 9 bij 16 ongeveer. Dat komt niet zo nauw, maar in ieder geval neem je hem ruimer dan de lengte van de kaart waar die op moet komen. Omdat we straks nog wat gaan snijden eraan. En dan beïnkt ik hem met de kleur Cinnamon Cider. In de inkt zetten. En dichtklappen en eventjes overal goed druk geven. Ik zag laatst ergens voorbij komen dat je een soort tool hebt, een soort handsvat wat je zo erover kunt wrijven. Maar goed, dit werkt gewoon ook, hè? Gewoon eventjes zo. Dat zelf doen. Kijk, en nu zie je, nou is hier nog niet helemaal goed afgeduwd. Dus dan ga ik hier eventjes wat extra druk geven. En voilà. Dan is die helemaal goed. Dat is het fijne van de stamperet. Dus natuurlijk, als dan de afdruk niet helemaal goed is, kan je hem gewoon weer terug erover leggen. Dus dit is de bedoeling. En dit gaan we inkleuren. Even kijken. Die gaat even daarheen. Deze gaan we inkleuren dus met onze aquarelpotloden. En ik heb al een deel voorbereid. Want anders zaten jullie wel heel lang te wachten tot de kleuren klaar was. Dus ik heb deze ingekleurd dus met de kleuren. Even kijken. Melon Mambo, Flirty Flamingo, Old Olive, Granny Apple Green, Crushed Curry, Cayenne Crease. En wit. Wit, ja, wat denk je? Als je op een donkere kleur gaat kleuren met de kleurpotloden, dan kan je eerst alles inkleuren met wit. Het hoeft niet per se. Op crumbcake in ieder geval niet. Op een echt donkere kleur wel natuurlijk. Maar op crumbcake hoeft het niet echt. Op deze kaart heb ik het bij deze twee bloemen niet gedaan. En bij deze bloemen wel. Ik vind zelf dat dit frisser is. Dat dit mooier uitkomt.
Maar het kan dus ook gewoon zonder dat witte potlood. Dus ik ga nu eerst eventjes de bloem inkleuren met wit. Omdat ik dat dus gewoon mooier vind. Eventjes helemaal met wit kleuren. Het hart natuurlijk ook. Zo, nou dat blad had ik ook al gekleurd. Dus wit is even klaar. Dan ga ik eerst eventjes dat blaadje doen. Dan zet ik even de nerf wat donkerder aan. En daarna ga ik hem gewoon in zijn geheel inkleuren met de Old Olive. Zo. En dan gaan we de bloem. Doe ik de uiteinden met Melon Mambo. Eventjes de tipjes. Wat donkerder aanzetten. Ja. Ik heb inderdaad best veel kleuren gebruikt. Het hoeft natuurlijk niet. Je kan ook gewoon één kleur groen kiezen. Maar ja, ik kleur graag. Dus ja. Ik vond dit mooi. Maar je kan natuurlijk met veel minder kleuren toe. Je kan gewoon een geel nemen voor het hart. En één kleur voor de blaadjes. En één kleur voor de bloemen. Kan ook. Even kijken. Ik doe eerst eventjes het hart. Ik heb het hart even buitenom aangezet met Kay & Grace. Dat hoeft niet dus, maar dat vond ik leuk. En daarna erover met de crushed curry. Dan vermengt dat een beetje en dan krijg je hier toch daardoor ook een beetje het schaduweffect, vind ik. Die hebben we nu niet nodig. En dan ga ik nog eventjes de blaadjes verder kleuren met de Flirty Flamingo. Dankjewel, Yvonne. Goedemorgen, Haley. Ja, oh. Begreep ik het weer eens niet goed. Ik dacht dat je dacht van nou, ik heb te veel gebruikt. Maar het is net wat je zelf mooi vindt. Ik hou hier heel erg van. Ik kan hier ook echt uren mee bezig zijn. En het was zo lang geleden dat ik de potloden gebruikt had, dat ik dacht van nou, dit is nou ook wel weer eens een leuke techniek. Om met deze stempel te laten zien. Dat je dus niet per se op wit of vanille hoeft te kleuren. Om toch mooi de kleuren eruit te laten komen. Zo. Een beetje. Nou, voilà. Nu kan je ervoor kiezen om het zo te laten. Zo is het al heel erg mooi. Maar ik heb ervoor gekozen om nog heel eventjes over de potloden, nog eventjes met mijn, hoe heet dat? Zo, hij is veel te nat. Even een doekje pakken, sorry.
doe ik dus niet zo heel nat als ik het net liet zien. Maar gewoon eventjes met, hoe noem je dat, een waterpenseel. Ik vind zelf dat de kleuren dan mooi mengen. Maar het hoeft dus maar net aan dat er een beetje nat uitkomt. Zie je, dan mengen ze net een beetje leuk door. Zo. Ik vind dit echt de finishing touch, maar dit is niet per se nodig. Nou, het blaadje nog even. Voilà. C'est tout. Ja, ja. Af en toe nog wat Fransen door, hè? Dan gaan we het gereed maken voor de basiskaart. Ik heb ook crumpcake gebruikt als basiskaart. En die is 14,5 bij 21 en gereeld op 10,5. En nu gaan we dus deze kaart in stroken snijden. Van net geen 2 centimeter. Dus ja, ik heb het gewoon verdeeld. Je kan ook verschillende breedtes stroken snijden. Maar ja, dat kan ik dan weer niet. Dus ik heb gekozen om het gewoon door 5 te delen. En dan zit je op 1,8. Maar je kan ook de ene 2 maken en de andere 1,5. En nou ja, wat je zelf leuk vindt. Voor de techniek maakt dat op zich niet uit. En jullie zullen zo zien waarom ik wat extra ruimte aan de boven- en de onderkant heb gehouden. Want nu ga ik die stroken ook allemaal nog wat korter maken. En ik begin met deze. Net boven het bloemblaadje wil ik deze afsnijden. En van de onderkant haal ik er ook nog een letterstuk af. En ik leg even deze iets aan de kant, want dan kan ik gelijk kijken. Een beetje inschatten hoe ik de volgende ga doen. Hier moet nog iets meer vanaf. Zo. Ook weer net boven de bloem. Ietsje meer boven de bloem houden. Zo. Kijk, en dan krijg je dus een tweede strook. Die dan weer net wat langer is. En zo krijg je een beetje een speels effect gewoon in je kaart. Oh, dan moet ik wel de volgende goede hebben natuurlijk. Ja, ik heb de boel door elkaar gegooid. Puzzelen. Ben ik niet zo goed in, hè? Even kijken. Kan dat nou? Deze is het. Die moet, dan moet het deze zijn. Ja, die is het. Even kijken. Deze wil ik weer een stuk kleiner maken. Dus die snij ik ook weer net boven die bloem af. Dit is gewoon echt een beetje spelen met je afbeelding. Zo. Ja, nu is die inderdaad weer een leuk stuk korter. Dan hebben we die. Die mag weer wat langer blijven. Zoiets. Even kijken of dat dit goed is. Nee, die moet aan de onderkant ietsje korter.
Anders steekt hij aan de onderkant uit. Dat willen we ook weer niet. En dan deze. Dan snij ik hier aan de onderkant een grote stuk af. Zo. Alle afvalstukjes kunnen gelijk weg. Wat mij betreft tenminste. Dan kan ook het snijapparaat aan de kant. En dan is dit wat we over hebben gehouden. Dus je speelt zelf een beetje met de lengte van de strookjes. Hoe dat je het leuk vindt. En nu ga ik iets doen wat ik bij de vorige kaart ben vergeten. Maar eigenlijk wel had willen doen. Ik wil hem een beetje distressen. Dus ik ga eventjes met mijn schaar. Langs de strookjes. Dan krijg je ook nog een beetje een extra effect. Je kan ook nog zo'n als je zo'n distress tool hebt, dan kan je dat natuurlijk ook gebruiken. Maar goed, ik heb hem wel, maar ik weet niet waar ik hem gelaten heb. Toevallig hier gisteren heel mijn bureau anders ingedeeld. Maar daar is die ook niet bij tevoorschijn gekomen. Dus ik heb hem goed opgeborgen. Maar dit werkt dus ook prima zoals je ziet. Gewoon een beetje distressen. Geeft toch weer wat extra's. Aan de kaart. Zo. Ja, dat kan ook, Nelly. Daar heb ik ook wel eens last van. Dan heb ik sommige dingen, denk ik, op een betere plek gelegd. Maar ja, als je dan vergeet waar, dan schiet het ook niet op. Maar nu heb ik twee hele mooie grote bakken hier staan. En daar zit al... Ja, eigenlijk alle dingen die ik veel gebruik. Mijn lijm, mijn scharen, de lijmrollers. Nou ja, noem maar op. De pennen, de potloden. De blending brushes. Nou ja, dat allemaal zit hier allemaal in. Ik zal straks nog wel even een foto maken. Als jullie het leuk vinden natuurlijk, hè. Zo. Voilà. En dan kunnen we ze op gaan plakken. Wat je ook nog kan doen, maar dat zou ik dan hebben gedaan voor ik, gedistressed had. Ze nog even aanzetten met bijvoorbeeld ook crumbcake, een beetje zo met zo'n sponsje. Dat kan ook nog. Dan krijg je echt een beetje een vintage effect. Maar goed, heb ik niet gedaan. Dus dan gaan we ze opplakken. Ik plak ze nu gewoon met Tombow. Maar je kan ze ook met Dimensionals opplakken. Dat is misschien ook wel een leuk effect. En ik laat er een beetje ruimte tussen. Zie, nou heb ik deze toch eigenlijk... iets te lang gelaten. En een beetje ertussen.
Ik ben deze te laag begonnen met plakken, zie je? Nou kom ik steeds een beetje... Tja, dat gebeurt soms ook. Zo dan. Nou. Dan is de kaart op zich zo klaar. Maar ik wilde er nog een tekstlabeltje op maken. En ik vond deze wel leuk. Wat je in je hart bewaart, raak je nooit meer kwijt. En die wil ik stempelen met de kleur Melon Mambo. Wil ik die nog een beetje aanzetten. Anders is die ook weer zo wit, hè. Ten opzichte van dat crumb cake. Je kan natuurlijk ook een crumb cake label maken. Mogelijkheden te over, maar ik dacht nou... Zo'n tekst mag er ook wel een beetje uitspringen natuurlijk. En ik had nog een paar stukjes lint. Die ik erachter wil doen. Dan doe ik even met een glue dotje. Zo. Dan zijn ze in ieder geval een beetje op de plek waar ik ze wil. Zo. En dan moet ik nog met dimensionals de tekst een beetje omhoog doen. Ja, mooi is die tekst, hè. Dat zijn echt hele mooie teksten, deze stempelset. Zo. En zo is de kaart voor vandaag weer af. Ik zie dat mijn telefoon een beetje verschoven is. Nou ja, soms heb je dat, hè. Dus dit is de kaart voor vandaag. Ik zet zo meteen op Facebook de keus voor volgende week. En omdat het juli is, gaan we met de kerstkaarten aan de gang. Gewoon een beginnetje maken. Dus ik dacht, ik kies eens twee kerststempels. Dit is een stempel van vorig jaar, de winterwensen. En dit is de Christmas season. Dat is alvast een nieuwe. Dus ik ben benieuwd welke jullie kiezen. En daar ga ik een kaart mee maken. Ik zet straks dus een foto eventjes op Facebook. En onder die foto kunnen jullie dan weer reageren. Aanstaande maandag ben ik ook weer hier te zien. En dan ga ik deze kaarten maken. Dit zijn stempelclubkaarten. Ik heb de deelnemers die zich hadden opgegeven deze week de pakketjes al opgestuurd. En zo ook voor de lampionkaart. En die film ik op dinsdag. En dan ben ik er donderdag dus weer met de stempelsets die jullie kiezen. En dan zou ik zeggen, leuk dat jullie er weer allemaal waren. En tot volgende keer. Doei doei!